dit moment zijn we op de local market, met name voor spullen van Louis Vuitton, Christian Dior en Fendi. Ja. Wat hebben jullie vandaag geconstateerd? Onze onderzoekers van het merkenbureau Di Souza, die doen onderzoek voor ons wereldwijd en vooral ook in de Dutch Caribbean. Die hebben doorlopend eigenlijk afgelopen jaar een aantal keer ook grote aantallen fake, nep Louis Vuitton spullen, kleding, shirts, riemen, portemonnees, verzin het maar, tasjes aangetroffen. Onder andere op de local market en ook op andere plekken op het eiland. En op de local market, die wordt georganiseerd door een bedrijf waar de heer Clifton Starke achter zit. En daar hebben we nu actie tegen ondernomen. En de deurwaarder is nu met verlof van de rechter hier bezig geweest net. We zijn bijna klaar. Ja, er liggen beslagen bij meneer Starke zelf. Althans bij zijn bedrijf, heb ik begrepen van de deurwaarder. Dat hebben we gevraagd. En we hebben met verlof, met toestemming van de rechter, beslag gelegd op alle spullen die hier op zijn markt te vinden zijn. Wat treffen we aan? We treffen aan op de markt een aantal aanbieders, standhouders, die producten, valse producten, nep Louis Vuitton producten aanbieden ter verkoop. Nou, dat is verboden. Ze plegen merkinbreuk op de merkrechten van onze klanten. En ja, we hebben verlof om de spullen in beslag te nemen en dat hebben we zo even gedaan. Ik zou denken dat het hier misschien iets meer is dan op Curaçao. Het is op alle eilanden behoorlijk ernstig. Maar je zou kunnen zeggen dat het optreden van met name Di Souza in opdracht van de merkhouders, Louis Vuitton, Nike, Puma en dergelijke, is het aardig afgenomen afgelopen jaar. Dus, maar het blijft nodig om op alle eilanden, niet alleen op Aruba, op te treden. Omdat het ja, blijkbaar toch interessant is, lucratief, winstgevend is voor handelaren om hierin te blijven, ja, de nepspullen te blijven verkopen. Wij gaan zelfs binnenkort ook trainingen geven, dat doen we doorlopend, aan de douane. Daar zit ook het antwoord. De spullen komen ergens binnen, ze worden geïmporteerd, ze komen binnen via containers, maar ze komen ook heel veel binnen via de luchthaven. Dus mensen nemen ze mee in grote balen en ergens komen ze door de douane. En een van de dingen die wij doen als organisatie, zoals Di Souza zijn, het merkenbureau, is om trainingen aan te bieden namens Nike, Puma en dat soort bedrijven, die klanten. Om de mensen die ermee te maken hebben, dus dat is allereerst de douane, om het te herkennen. Wat is namaak, wat is geen namaak? En dan is het aan de douane om het in beslag te nemen of niet.